l'analyse du match d'aujourd'hui? Félicitations déjà à l'équipe de Denard pour sa victoire. Je pense que nous, de notre côté, on a fait une prestation trop moyenne que pour revendiquer quelque chose aujourd'hui. Même si on a une ou deux occasions en première mi-temps, je pense qu'on a perdu contre plus fort que nous, et c'est important, et c'est sportif aussi, de dire que l'équipe de Denard a été beaucoup plus fort que nous aujourd'hui et qu'ils méritent leur victoire. Après, il nous reste 6 matchs contre beaucoup de concurrents directs, donc la confiance et l'espoir sont là. Et puis en plus, les joueurs ont vécu une semaine très compliquée parce que au niveau sportif, on n'est pas très bien, mais surtout au niveau financier. Donc je ne veux pas accabler les joueurs sur leurs prestations assez moyennes aujourd'hui. On va remobiliser tout le monde pour bien finir la saison et se sauver sportivement sur le terrain. Voilà, donc encore une fois, je félicite l'équipe d'Oudenaarde pour sa victoire. Merci bien. Stefan, uw analyse van de wedstrijd? Het was een gesloten wedstrijd in het begin, oké, dat wisten we. Zij speculeerden vooral op de counter. Wij probeerden een spel te maken. Omstandigheden waren moeilijk. Het veld was niet zo heel goed, wind tegen de eerste helft. Desondanks dat we toch proberen wat ruimte te vinden. En oké, dan komen we dan op voorsprong. En voelen we ons al wat zeker, want ook qua kansen tegen waren toch heel miniem. En dan hebben we de voorsprong uitgediept en uiteindelijk een verdiende zege en een gemakkelijke zege. Goed. La semaine prochaine, il y a un match important aussi pour Virton? Oui, on reçoit Ham et puis on joue 2 fois contre Tender. Donc c'est vraiment des matchs qu'il va falloir prendre avec plus de sérieux qu'aujourd'hui. Et on sait que c'est dans ces matchs-là qu'on va devoir prendre des points pour assurer notre maintien. Je souhaite bonne chance pour le maintien et un bon retour à Virton. Volgende week ontvangen we Dender. Ja, we hebben de 40 punten bereikt. Alles wat nu komt is een surplus. Ja, ik heb de 40 punten zijn sneller dan gezien binnen. We hebben nog 2 thuiswedstrijden waar we toch wel onze thuisreputatie willen bestendigen. Alles wat erbij komt is surplus, maar we willen toch nog meer punten dan onze 40. Ik wil ook vandaag alleen mijn spelers feliciteren, want het is toch een speciale dag geweest. Ze waren gefocust. Ik had ook gevraagd, alsjeblieft niet te veel de focus naar een trainer toe, maar focus u op de wedstrijd en op uw taken. En ze hebben dat heel goed uitgevoerd vandaag. Een droge 3-0, want ik had Virton toch iets sterker verwacht. Maar ze hebben dat perfect gedaan. Jaan is geschorst denk ik volgende week. Ik denk dat hij zijn derde gele kaart gepakt heeft. Ook Jannik kan die taak perfect invullen. We hebben een 16-tal spelers vandaag die op de bank zitten, die voor elkaar door het vuur gaan. Het zijn er vandaag weer bewezen. En het is een overwinning van Hans het elftal, niet alleen de 11, maar van de 16 man. Oké. Nog eens gefeliciteerd met de overwinning in moeilijke omstandigheden. Beste supporters, we zien u graag volgende week terug. En we willen u ook aan herinneren dat we volgende week ons VIP-diner hebben in de VIP-kantine. Een prettige avond, dank u.